Nou, goeie. Wat ben je man aan? Was het maar mooi waar je moet door? Maar je even binnenkomen. Ja, maar natuurlijk, maar je moet binnenkomen. Verder is wel lief, ja, precies. Ja. Maar wat een mooi plakje hij hem hier. Ja, wij zijn hier al 15 jaar. Nee, we zijn 54 jaar al. Ja? Want wij hier al met mijn ouders al hier, toen wij al in dit filmpjes weer kwamen, wij al in de Wenje. Zij toen geboren en toen ben wij hier kwamen te Wenje. Oh ja? Ja. Maar hoe vol ben je hem dan? Maar is nou 15 man. 15 ben je? 15 ben wie wij, ja. In dit liedje huisje wennen wij. Maar hoe vol ben je hem nou dan? Nou, zo'n. Oké. Maar zo'n man. 4 vrouwen en 2 jongens. Oké. Nou nog. Ja. 2 broden. Ja. Mijn broer is voor mij verongelukken. Ach, Mijn trekker, ja. ja hè? Ja, mijn kraan Ja. is verongelukken, ja. Hey, maar en zat ik hier met elkaar, hoe gaat dat? Hartstikke goed. Ja? Ja, we kunnen goed mijn kwam opzetten, ja? We slaan er kwam de keten. Ik krijg wat oors. Oh, dat valt van mij, hè? De mijn zus is altijd van vaker wat. Ja, die zijn. Oh, ja. Ja, jongen, hè? Ja, hè? Ja. Maar we kunnen goed mijn kwam doen, wij en we leven hier goed van. Ja. Wij backversie wel eens, maar dat is binnen maar 4 minuten dat het gebeurt, hè? Dus hij het weer erop. Ja, hè? Ja. En die broer gezegd. Dus Men weer rustig. Ik ben weer een hele rustige vrouw. Men weer heel rustig. Ja. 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 Dus en jou hebben wat meer van height. Nou, dat kwart people. Jo. Maar wat doe je hem de hele dag zaten? Nou, de keurie, hier wij beesten. met die hondjes de keurie, hier wat de bosten hier achteruit en ja, in huis hadden dat we al hier een etenkoortje en dat wij al hier. Ja. En papieren verbrengen. Ja, de bedskipje dat wij samen, ik zei. Ja, Ja, want de was die hing wel heel netjes, hè? ja dat zei. Oh. Iedereen had zijn taken wat, je? Ja? Ja, in het huis. En jou hebben we dan de wask. Ja, ik had de was. En wat is de rest hun taak? De rest is nou skinmaatje. En goed werken nog. Ja. Dus die werken nog. Daar werk ik nog. En de oren is van eten. Dan stiet eten weer om tijd kleer uit de oren het werk weer komen. Ja. En waar zie je het dan? Wat is dat? Oh ja, zij? Zij dat eten. Ja. En is dat lekker? Ah, ja hoor. Ja hoor. Wij zijn net kieskeurig. Ik ben net kieskeurig, nee, ik ben nooit kieskeurig. Maar op tafel komt iedere week. Ja, hè? Ja, ik ben net zo zinnig. Waar hoort nog van al die bieltjes dan? Mijn broer die keep hem bij een merk. En die neemt die beeldjes al mee. En vind je dat ik mooi dan als Ja, vrouw? ja, wij verven dat al hier op. Oh. Zo, ja, dat ben ik. De broden hebben die nog wel wat te zeggen, maar zo'n volle verhaal om hun heen. Ja, Jawel? ja. Wij bekjes ik wel eens oud, maar de wennagons, die ben al getrouwd. Oh Dus, ja. die wen je er al uit. Ja. Maar die zitten hier wel al omheen. Oh, dat wel? Ja. Alleen de een zit in Noordlaren. Oh, En de rest zit in Heerenveen en de rest ben je hier al in hier. oké. Ja. Maar en jullie hebben nooit de man voelen sinds maar... Nee. Nee? Nee, wij zijn nog altijd vrijgezel. Wij willen geen janken, geen zeur. Nou, dankjewel. Ja, zo. Rest voor de raap. Ja, die man hij is alleen maar vervelend dan. Ja, zeuren janken toch wel. Hij zit eruit, zit idee, hè? Weet je een eetje? Ja, die cameraman. Ja. Maar dat is een boefje, hè? Ja, dat kan zou zijn. Ja, hè? Ja.